Verdovende muziek. DJ Ron van den Beuken uit Horst kan erover meepraten. Hij draait al jaren in clubs en op festivals en kent de klappen van de zweep. Je wil altijd eigenlijk wel over de andere DJ heen, maar aan de andere kant, ja, het hoeft niet per se zo hard te zijn, vind ik tenminste. Maar ja, goed, over het algemeen gaat het toch behoorlijk hard. Ja. Van den Beuken is naast DJ ook actief als producer. Een goed gehoor is essentieel en daarom is voorzichtigheid geboden. 90% is gewoon heel rustig en uh, vrij zacht produceren. Maar heel af en toe dan wil je toch ook wel even de druk voelen, ik maar zeggen, met name laag en sublaag. En dan gaat hij wel even op 10, maar dan ga ik wel even ietsjes terug. Hij vindt het een goede zaak dat er nu een landelijke campagne loopt om jongeren te waarschuwen voor gehoorschade door harde muziek. Een van de deelnemende podia is grenswerk in Venlo. In mei lanceerde het podium een eigen lokale campagne. Nou, dat wordt een campagne die zowel online als in print gevoerd gaat worden. Uh, dat wil zeggen posters op de festivals, maar ook online voorlichting, uh, voorlichtingsfilmpjes, noem maar op. Tuurlijk, ik bedoel, je hebt maar het, het, uh, ja, twee oren, een paar oren dus. En uh, ja, kapot is kapot. De campagne is een samenwerking met de gemeente Venlo en de GGD. Hierin wordt de jeugd gewezen op de gevaren van de te harde muziek op de koptelefoon, maar ook voor hard geluid bij het uitgaan. Ook worden tips gegeven. Nou ja, het is natuurlijk voor ieders belang om uh, op te dragen. Uh, het geluid is, uh, het is wel op een wettelijk vastgesteld volume, maar we adviseren bezoekers altijd om even goed op te dragen. Ik zie de laatste tijd wel een stuk meer jongeren, uh, maar misschien is dat ook omdat ik zeg maar, uh, in de muziekindustrie meer bezig ben dat ik mensen om me heen meer met oordoppen zie. Maar ik denk ook wel dat er ook de jongeren die niet in de muziek werken, dat die wel uh, meer uh, oordoppen dragen. De start van de lokale campagne is tijdens het Huisfestival volgende maand in Venlo.